Het lang verwachte rapport van de Amerikaanse onderzoeker Robert Mueller is dan eindelijk uitgekomen. Hij deed onderzoek naar een mogelijke samenwerking tussen het campagneteam van Donald Trump met Rusland tijdens de verkiezingen. De conclusie lijkt nu dat hier geen sprake van is geweest. Correspondent Jan Posma die staat in Washington D.C. voor het Witte Huis. Dag Jan, opluchting voor Trump? Ja, dat denk ik wel hoor. Dit is echt een grote overwinning voor Trump. Hij heeft dit natuurlijk al bijna 2 jaar lang, want zo lang duurt dat onderzoek al, heeft hij geroepen dat het een heksenjacht was. Dat er absoluut geen sprake was van samenspanning met de Russen. En nu horen we dan via de minister van Justitie dat Robert Mueller inderdaad ook die conclusie heeft getrokken. Dus Trump die is echt een soort overwinningsronde aan het doen op dit moment. Ja, laten we even kijken naar de reactie die de hele wereld overgaat. It was just announced there was no collusion with Russia. The most ridiculous thing I've ever heard. There was no collusion with Russia. There was no obstruction and none whatsoever. And it was a complete and total exoneration. It's a shame that our country had to go through this. To be honest, it's a shame that your president has had to go through this before I even got elected. It began. And it began illegally. And hopefully somebody's going to look at the other side. This was an illegal takedown that failed. Ja, Jan, maar er is ook altijd een grote maar. Het rapport, althans de conclusies, zijn vrijgegeven door zijn eigen minister van Justitie, waar hij de baas over is. Wat zegt dat? Ja, dat is ook precies waar democraten verbolgen over zijn. Die zeggen, ja, die Barr, zo heet die man, die minister, die is inderdaad door Trump aangesteld. Ook de onderminister, die is ook door Trump aangesteld. Wij willen gewoon weten wat Mueller nou echt gevonden heeft. Wat zijn de argumenten waarmee Mueller tot deze conclusie is gekomen? En heeft die Barr eigenlijk wel precies weergegeven wat Mueller ook ontdekt en geconcludeerd heeft? En dat zijn allemaal dingen, ja, daar hebben we eigenlijk niet het antwoord op. Want niemand heeft dat rapport nog gezien, behalve Mueller zelf. En de minister en zijn onderminister dus. Dus dat is echt nog wel een hekel punt. De democraten die gaan er alles aan doen om dat rapport alsnog boven water te krijgen. Ja, Jan, en gaat dat lukken? Of gaat dat dan weer naar de New York Times of de Washington Post gelekt worden? Gaat het dan op die manier? Nou ja, op dit moment er zijn maar heel weinig mensen die dat rapport hebben. Dus dat lekken, dat lijkt me moeilijk. Maar ja, je weet het nooit natuurlijk. Het is nu vooral aan die minister. Die moet eigenlijk bepalen, volgens de regels mag je niet in het openbaar praten eigenlijk over verdachten of mensen die in het onderzoek voorkomen, die uiteindelijk zijn vrijgesproken. Maar in dit geval gaat het natuurlijk om de president en de mensen om de president. Dus er is wel een groot publiek belang om dat toch eventueel vrij te geven. En die minister moet nu die afweging maken. Democraten die hebben al gezegd, als het een nee wordt, wij stappen naar de rechter. Wij zorgen dat Mueller moet gaan getuigen en dat die minister van Justitie ook moet getuigen voor een van onze commissies, zodat wij bijvoorbeeld kunnen horen hoe het nou precies zit met die belemmering van de rechtsgang, waarvan die minister nu zegt, ja, er waren blijkbaar wel wat bewijzen, maar we kunnen hem er ook niet echt voor vervolgen. Dus ik heb besloten dat we het laten zitten. Democraten willen heel graag weten hoe dat precies zit. Ja, maar Jan, je kan ook niet zeggen dat het onderzoek tot niets heeft geleid, want verschillende mensen rondom Donald Trump, Paul Manafort, onder andere Michael Flynn, ja, die zijn gewoon vervolgd. Ja, klopt. Dat is ook absoluut waar. Het onderzoek is ook veel breder dan alleen deze samenspanning. Trump heeft er de afgelopen 1,5 jaar heel slim eigenlijk steeds dit punt uitgepakt. En dit is ook het allerspannendste. En dit is ook waar iedereen natuurlijk benieuwd naar was. Tegelijkertijd ook het punt, die samenspanning met Rusland, waarvan je wist dat is heel moeilijk te bewijzen. De kans dat dat eruit komt is niet zo groot. Maar er was ook een onderzoek breder of er Russische inmenging in de verkiezingen was. En daar was de conclusie ja op. En er zijn 26 Russen aangeklaagd. En je noemt het al, er zijn heel wat mensen uit Trumps directe omgeving ook aangeklaagd. Waarvan Manafort natuurlijk het grote voorbeeld is van iemand die een miljoenenfraude heeft gepleegd. Dat heeft uiteindelijk niet met de Russen te maken natuurlijk, maar die heeft een miljoenenfraude gepleegd, die heeft de belasting ontdoken, heeft bankfraude gepleegd. Die gaat gewoon voor jaren de cel in. Dus op dat punt kan je niet zeggen dat er niks uit is gekomen, zoals op dit moment het Witte Huis zegt. En Trump zegt ook, ik ben helemaal vrijgepleit. Nou, dat ene puntje dat ik net noemde over die belemmering van de rechtsgang, dat is natuurlijk ook iets
helemaal vrij gesproken is hij op dat punt niet. Maar ja, dat is natuurlijk de Witte Huis spin op dit moment. Ja, de democraten, althans sommige democraten, hadden verwacht van als dat Mueller-rapport uitkomt, dan is het klaar. Dat is dus niet zo. Nancy Pelosi, de leider van de democraten, heeft al gezegd van we moeten niet op die impeachment gaan blijven inhakken. Dat heeft helemaal geen zin. Ja, dat gaat in dat kamp natuurlijk wel een beetje tot spanning leiden, dit, hè? Ja, zeker. Je ziet ook wel wat frustratie en grote teleurstelling bij sommige democraten. Echt een deel, de wat meer activistische hoek, die had toch echt gehoopt op veel meer uit dit onderzoek. Dat dit misschien dat dit de sleutel was naar een Trumploze wereld. Nou, dat is het duidelijk niet. Pelosi zal nu moeten kijken hoe zij de boel wat bij elkaar kan houden. En hoe die frustratie zeg maar wat gekanaliseerd kan worden. Want er zit wel een groot risico ook in voor de democraten. Als zij nu blijven doorzeuren over dit onderzoek. Dan is dat natuurlijk iets waar sommige kiezers gaan zeggen. Ja jongens, moeten we hier nou nog steeds over doorgaan? We weten nu wat in dat rapport staat. Wij willen door. Dus daar zit zeker een politiek risico in voor de democraten om daar te hard op in te zetten. Ze zullen toch ook moeten kijken naar hun eigen boodschap richting de verkiezingen van 2020. Ook al hebben we eigenlijk dus nog steeds die inhoud, de exacte inhoud van dat rapport nog steeds niet boven tafel. Nee, Jan, en tot slot, er is iets niet kunnen bewijzen of er is geen bewijs voor. Er zitten natuurlijk heel veel interpretaties in, hè? Ja, klopt. En dat is iets wat dus die democraten mateloos irriteert. En ik moet ook wel zeggen, ik ben daardoor ook nog nieuwsgieriger geworden naar wat er nou precies in dat rapport van Mueller staat. Want dit is echt de interpretatie. Dit is eigenlijk een soort vertaalslag overheen gegaan van die minister van Justitie. En we weten niet helemaal wat nou precies de finesses zijn. Waar zit het hem nou precies in? En dat wil je toch absoluut weten om te kunnen bepalen of die Barr nou gelijk heeft. Of er niet toch een klein beetje in zat. Je wilt toch ook zelf kunnen beoordelen hoe het nou precies zit. En dat kan dus op dit moment nog niet. Jij gaat het allemaal voor ons volgen daar vanuit Washington D.C. Jan Posma, dankjewel.